Yo, what up gasten? Welkom bij deze nieuwe Banjo Movie. Het is inmiddels een traditie geworden. De laatste video op Banjo Movies van elk jaar wordt een overzicht. Een overzicht van het afgelopen jaar en in dit geval dus 2012. En laten we eerlijk zijn, ik had niet gedacht dat ik hier zou zitten. De wereld had 2 weken geleden moeten vergaan. De Maya's zijn nu al 2 weken te laat met hun voorspelling. Maar ik denk dat de Maya's in de NS-trein zaten toen hun die kalender schreven. Want de NS is ook altijd te laat en dan is die kalender ook te laat. Of de Maya's waren simpelweg de Mayo vergeten. Ja, dat is dus het niveau van deze video. Maar dat de wereld niet vergaan is, is allemaal leuk en aardig. Alleen, we hadden er wel recht op. Hoe de fuck kan het dat Britt Dekker nog steeds tv-programma's maakt? Of dat heel Nederland gepraat heeft over een meneer die alleen maar roekoe zegt. Roekoe, roekoe, wat een talentduif, meneer. En laten we vooral niet vergeten dat we met z'n allen 3 maanden hebben gepraat over een Elfstedentocht. Ben ik hier de enige die geen Elfstedentocht hoeft? Nu hoort je natuurlijk denken, ja, Bardo, jij hoeft geen Elfstedentocht, want jij sport niet zoveel. Niet lullig bedoeld, maar ik heb even vaak de Tour de France gewonnen als Lance Armstrong. Hij is betrapt op doping en is al zijn zegens kwijt. En daar houdt het feest niet op. Ik heb dit jaar ook een Nobelprijs gewonnen. En jij ook. De Europese Unie heeft de Nobelprijs voor de vrede. Woe. Ik denk dat het wel duidelijk is dat ik gewoon een topsporter ben. En dat die Nobelprijs volkomen terecht naar mij is gegaan. En ik denk dat alles wat ik hiervoor genoemd heb genoeg reden is om de wereld toch te laten vergaan. Er zijn 1000 speculaties geweest over hoe de wereld zou vergaan. Een van mijn favorieten was nog wel dat er buitenaards leven zou komen op aarde. En niet lullig bedoeld ofzo, maar dat is al lang bewezen. Peter R. de Vries was dit jaar overal te zien. Hij was een grote winnaar van dit jaar. Iemand anders die ook een grote winnaar was dit jaar, was Mark Rutte. Hij heeft de verkiezingen ruim gewonnen. Alleen dat snap ik 1 ding niet. Op zijn overwinningsfeestje stond Gordon. Ik snap niet wie tegen Mark Rutte heeft gezegd. Mark, als jij de verkiezingen wint, nodig LA de Voices uit. Helemaal hip. Als er 1 iemand zoiets zegt tegen Mark Rutte, moet het toch iemand anders zijn die zegt... Jongens, ik denk dat we beter niet LA de Voices kunnen doen. Misschien is het leuker als we Gers Pardoel, iemand uit de Voice of Holland, Mook, Back to the Zoo, iets in die buurt gaan doen. Maar er is niemand geweest die dat heeft gezegd. Zeg tegen Mark Rutte. Laat ik duidelijk zijn. Ik heb dit jaar 100.000 abonnees bereikt. Daar ben ik ongelooflijk trots op. En ook heel erg dankbaar. Maar als dan LA The Voices voor mij een overwinningsliedje moet gaan zingen, dan stop ik met YouTube. LA The Voices mag langskomen als ik verloren heb. Als een soort pure straf voor mij. Sterker nog, LA The Voices is een dubbele nederlaag. En ik denk dat hier eigenlijk al het goed begon voor Mark Rutte. Tijdens de verkiezingen zei Mark Rutte, ik ga geen cent meer geven aan Griekenland. En daar heeft hij wel gelijk in gehad. Hij geeft hoogstens een paar miljard aan Griekenland. En dan zijn wij met z'n allen natuurlijk heel boos. En ik kan begrijpen dat dat niet zo leuk is. Het is toch veel leuker om dat geld te gebruiken om een dorp kapot te mappen? Project X! Vaarwel Haren, doei! Er waren een paar duizend mannen Haren geweest voor Merten. Om haar verjaardag te vieren. En vervolgens zegt Merten, nee, kom maar niet langs, ik heb er geen zin meer in. Merten, wat is dat voor arrogantie? Op mijn verjaardag komt helemaal niemand langs. Bij jou komen er een paar duizend mensen en wat ga jij doen? Ik heb helemaal geen zin meer in dat feest. Ga allemaal naar huis. Laten we de volgende keer gewoon het feest bij mij doen. Dat zorg ik voor alles. Hapjes, drankjes, muziek. En dan hoop ik dat 2013 andere muziek krijgt. Kijk eens hoe ik gekleed ben. Kijk eens, hier. Wat is dit, hè? Wat is dit? Nou, dit is het pak van Psy! Ja, woe! Op een Gangnam Style. Het heeft 1 miljard views. Yeah! En nu oprotten met die muziek. Het was leuk voor een paar maanden. Oeh, gekke Koreanen die dansen. Het is de meest bekeken video ooit op YouTube. Iemand anders die ook veel hits heeft gescoord dit jaar was Gers Pardoel. Zijn grootste hit was Ik Neem Je Mee. En zijn op 1 na grootste hit was Bagagedrager. En over het liedje Bagagedrager had ik dit jaar al een video gemaakt. Want pak die tekst eens letterlijk. Spring maar achterop bij mij, achterop mijn fiets. Dat zou er zo uitzien. Ja, qua muziek was het dit jaar geen goed jaar. Maar voor de gamers was het een superjaar. Call of Duty deel 13 was uitgekomen. Fuck yeah, nietwaar? Deel 13. Harry Potter had maar 8 delen. Daarnaast Madagascar deel 3. Ice Age deel 4. James Bond deel 38. En is dat een overkill? Nee hoor, we gaan gewoon lekker door. Wat dacht je van Finding Nemo 3D? Monsters & Co 3D? Titanic 3D? Star Wars 3D? En aankomend jaar komt nog een keer Jurassic Park 3D. Als er ook maar ergens 3D op staat, gaan we er met z'n allen naartoe. Het is toch maar een kwestie van tijd voordat we, weet ik veel, Lord of the Rings opnieuw gaan verfilmen. He, 3 extra delen. Die zijn al in de bioscoop nu. Oh, nee, dan is het een kwestie van tijd voordat we Star Wars deel 7. Die komt volgend jaar in de bioscoop. Oh. Maar wij vragen er ook om met z'n allen als maatschappij om alles te verkrachten. Voor je het weet gaat Jan Smit nog acteren. Oh, die acteert ook al. Oké. En even terugkomen tot muziek, want dat is ook dieper gezonken. Lady Gaga heeft dit jaar een podium ondergekost. En Justin Bieber ook. En ik dacht 2012, we raken eindelijk af van Justin Bieber. Want laat ik eerlijk zijn, vroeger toen ik klein was, was er gewoon 1 droom voor iedereen. En dat was de grootste Pokémon trainer ooit worden. Je had je Pokémon kaarten, ging lekker gooien op school en je werd populair. Tegenwoordig dromen al die kinderen er alleen maar van om hun tong in Justin Bieber
Siebert hangen en daarna een kind van hem krijgen. En dan denk je bij jezelf, ja oké, Bardo, dat is inderdaad raar. Maar we gaan verder. Dit jaar is One Direction populair geworden. Van 1 tienerjongen gaan we naar 5 tienerjongen. Kinderen dromen tegenwoordig over een heuse gangbang. Afgeneukt worden door 5 jongens in 1 keer. Applaus! De meest populaire jongen uit die band, Harry Styles. Heb je ooit zijn neus gezien? Die lijkt op een piemel. Kijk. Een piemelneus. Vervolgens was Willem Holleder dit jaar ook nog een keer op tv bij College Tour. Daar was heel veel ophef over, want Willem Holleder moet je wel zo iemand spreektijd geven op tv. Nou, geloof mij, al zijn vrienden keken in ieder geval geboeid naar de aflevering. Geboeid, snap je? Gevangenis. Ja. En vanaf Willem Holleder is een kleine stap naar andere criminelen. De PVV! Yay! De PVV, oftewel Geert Wilders, heeft het kabinet nog harder laten vallen dit jaar dan die kerel deed met Red Bull Stratos. Die kerel is gewoon de ruimte ingegaan en besloot naar beneden te springen. Je zou bij jezelf denken, die kerel ging zo hard naar beneden, daar kan niemand overheen. De PVV en CDA zijn dit kabinet nog harder gezakt. Nu hoor ik natuurlijk denken, Bardo, je hebt bijna al het slechte opgenoemd dit jaar. Zijn er nog meer erge dingen gebeurd? Nou ja, het EK 2012. We gingen met 0 punten naar huis. We verloren keihard van Duitsland. En de laatste keer dat wij zo hard verloren van Duitsland, waren wij ons land voor 5 jaar kwijt. Ik denk om deze video af te sluiten, kan ik het beste afsluiten met Oppa! Nee, dat doen we dus niet. Ik ga hier niet zitten dansen. Ik ben echt helemaal klaar met dat nummer. Toch wil ik jou bedanken voor het kijken en ik wens jou een heel goed 2013 toe. Ik doe alsof 2012 een heel kutjaar was, maar voor mij was het een geweldig jaar. En vergeet vooral niet hier beneden te abonneren, geef een groen duimpje en deel deze video met iedereen die je kent, zodat je met z'n allen even nog één keer kan lachen op 2012. Stuur hem door naar Justin Bieber fans, One Direction fans, Geert Wilders fans. Ik weet het niet. Geert Wilders als tieneridol. Dat zou best wel wat kunnen worden. Ik zou zijn album kopen. Zometeen zie je allemaal video's in beeld. Klik lekker door. Bedankt voor het delen van deze video en je groene duimpje. En ik hoop dat 2013 voor jou net zo doorslaand succes wordt als dat van Badari 2012. Doorslaan, snap je? In ieder geval, gasten, bedankt voor het kijken en ik check jullie later. Bye.